Het leven in Duitsland is over het algemeen goedkoper dan in Nederland. Er zijn dan ook steeds meer mensen die ervoor kiezen om over de grens te gaan wonen. Maar waar begin je bij deze stap? Het is handig om een gespecialiseerde makelaar in de arm te nemen. Steeghuis Makelaars en Adviesbureau helpt jou graag verder. Kijk maar mee. Het verschil tussen de Nederlandse en Duitse huizenmarkt is, in Duitsland heb je meer woonkwaliteit. Je hebt grotere huizen op grotere kavels. Tevens is het algemene levensonderhoud hier een stuk goedkoper. Dus dat maakt best wel een groot verschil. Naast het advies geven bij het aan- en verkopen van de woningen in Duitsland, helpen we natuurlijk de mensen bij het volledig immigreren. Ze worden bij ons volledig bij de hand genomen, bij het aanmelden bij de gemeente, het inschrijven, het ommelden, verzorgen van verzekeringen, dat ze verzekerd worden, eigenlijk alles wat bij het immigreren erbij komt. Probleemdossiers zijn moeilijk verkoopbare objecten, zoals bijvoorbeeld verwaarloosde woningen, afgebrande boerderij, bouwkundig niet goed gebouwde woningen. Hierbij moet je heel innovatief zijn. Hoe ga ik dit verkopen? Op welke manier ga ik dit object aan de man brengen? Als makelaar kun je ook als immo-mediator optreden. Dat houdt in dat je bemiddelt tussen man en vrouw bij een echtscheiding. Of bij moeilijke situaties, bij erfenissen. Je bemiddelt dan om tot een goede verkoop te komen en dat er uiteindelijk een goede verkoopprijs betaald wordt voor de woning. De woningmarkt in Duitsland is veel innovatiever. Duitsers gebruiken veel meer energiezuinige maatregelen, zoals warmtepompen, goede isolatie, waaruit uiteindelijk de klant van profiteert en de prijzen in het verbruik lager zijn.